Het blijft de komende dagen nog mild voor de tijd van het jaar. En het verschil met vliegen hier is natuurlijk groot. Maar een groene kriest is wel gewoon voor uw klimaat. Wel, joen en vannacht, ja, bewolking, maar ik wil weer opklarings. En het lijkt helemaal droog te blijven. De temperaturen zijn 5 of 6 graden. De wind matig of zwak, maar die helpt het later aan. Wordt matig en krachtig en komt dan uit het zuiden en het zuidwesten uit. Ja, die wind die wordt stadig gewoon sterker vannacht. En dat geldt met name voor het kust- en watergebied. En dan morgen dag. En dan met een protte bewolking. Maar even kans op wat rein. Letter in de maand in het eerste pad van de middag. En daarna kan de zinnen misschien nog even terugbrengen. Ja, de temperaturen zijn 8 of 9 graden. Nog altijd een tige heeg natuurlijk. En de wind die zal matig en krachtig wezen. Maar eerst nog hut krijgt 600 zo'n voor het kust- en watergebied. En die wind die blijft ik hut waaien in de joentijd. Dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Op naar oud-nij. Wel, allereerst toonje. Een dag met bewolking, letter in de middag of in de joentijd rein. En een dag met temperatuur om het bij de zonnegraden heen. Stwarmig waar, steeds maar klinkende kleren. En dan vreten nog een top buien. Temperatuur is zo'n zonnegraden en dan wordt het wat minder hut. En zoeken we dan naar het waarbeeld van die dag, is dat rein, lichte rein. En het waarbeeld met rein en lichte rein zet ik in de ierwikseling nog wel even terug. Maar met de moon, maar weer even in het waarsje.